Jullie hoorden zo net de Fiesta Latina versie van Margot met vandaag is de dag. Om eerlijk te zijn, je ziet er heel zuiders uit, Margot. Ja. Heb je zelf die bloemen gekozen? Hij had er heel veel, de stylisten, en toen heb ik gezegd welke ik mooi vond. Ja, dit zijn eigenlijk de mooiste, dat is helemaal waar. Vandaag is de dag, heet je nummer, en dat gaat over het feit dat vandaag de dag is om... Omdat ik altijd lig te piekeren wat we morgen gaan doen, wanneer het school begint, of wat ik later zou worden. En ja, daar heb ik dan een lied over geschreven. Hoe oud ben je? 11. En je bent al aan het piekeren, dat is veel te jong om te piekeren, hè? Dus dat moet je niet meer doen. Vandaag is de dag in een Fiesta Latina versie. En daarnaast moet je natuurlijk ook nog een andere versie brengen. Dat is... Moet ik even spieken? Ja. Okay. De Wonderland versie. Ja. Wat is er zo speciaal aan de Wonderland versie? Die is ook heel vrolijk. Ja. Dat is ook heel tof, hè? Wonderland. Daar kom je precies een beetje van. Dat is mooi, hoor. Oké, we gaan luisteren naar de Wonderland-versie van Vandaag is de Dag. Vandaag is de dag, de dag van mijn leven. Vandaag is de dag, die ik wil beleven. Ze was toen een morgen ver weg. Vandaag is de dag, die heerlijke dag. Hallo, ik ben Margot, ik ben 11 jaar en ik woon in Schilde. En ja... Dat is voldoende, dank u. Je zingt Vandaag is de dag. Dat liedje heb je in twee versies opgenomen, hè? Vertel eens. Eerst had ik de eerste versie, de Wonderland versie. En dan had ik de tweede versie, de meest swingende versie. En ja, die zijn echt wel heel leuk. Okay. Vandaag is de dag. Wat gaat er gebeuren? Waarover gaat het nummer? Het liedje gaat eigenlijk over dat ik telkens pieker wat ik later ga worden of wat we morgen gaan doen. Of wat ik ga aandoen op de eerste schooldag of zo, zoiets. En dan heb ik er maar een liedje over geschreven. Heel belangrijke vragen voor iemand die het in de showbiz wil maken. Heb je ooit al voor Junior Eurosong iets gedaan in die richting? Nee, niet echt. En waarom neem je dan eigenlijk nu deel aan Junior Eurosong? Omdat ik eigenlijk heel graag zing. En ik sta dolgraag op een podium en dan schreef ik mij in en het is gelukt.